Vandaag is het maandag. Weer naar het werk. De laatste werkweek voor mijn vakantie. Volgende week woensdag is mijn laatste werkdag. Het kantoor was drukker dan vorige week. Veel collega's zijn terug van het weekend. Merjam is er niet. Zij is nu in Spanje. Haar stoel is leeg. Ik heb de hele ochtend gewerkt. Er waren veel e-mails en formulieren. Om 12:30 heb ik buiten gegeten. Een broodje met kaas en een appel. Het was bewolkt, maar warm. Na de middageten heb ik verder gewerkt. Om 5:00 ben ik naar huis gefietst. Thuis heb ik nagedacht over mijn vakantie. Volgende week donderdag begint het. Dan ben ik vrij tot en met dinsdag 29 juli. 2 weken bijna. Ik heb een lijstje gemaakt van dingen die ik wil doen. Het strand, de kermis in Tilburg, een museum, fietsen buiten de stad en gewoon niets doen. 'S Avonds heb ik gekookt. Rijst met groente en ei. Simpel, maar lekker. Daarna heb ik mijn boek uitgelezen. De vrouw in Amsterdam heeft uiteindelijk gekozen voor haar nieuwe baan en voor haar nieuwe vriend. Een goed einde. Ik heb het boek dichtgedaan en geglimlacht. Morgen begin ik een nieuw boek. Of misschien ga ik gewoon vroeg naar bed. We zien wel.